Had u ook een glas prosecco gewild, meneer? Ja, dat wil ik wel, ja. Ja. Dankjewel. Expositie van, zoals jullie allemaal weten, de winnaar en de vier andere genomineerden van Atelier Ruud de Lelystad 2012. En deze expositie is toch een stukje waardering van Stichting Culturale aan de vijf kunstenaars. En in feite natuurlijk aan alle deelnemers van Atelier Ruud. Maar goed, het gaat vandaag natuurlijk om de vijf mensen die hier exposeren. Begin ik toch weer met Sonja. Ik begin even met een zin uit het nominatierapport. Buiten haar consequente eitempera techniek, die ze gebruikt in haar schilderijen, zijn het juist de kijkdozen die het uiteindelijke resultaat zijn van deze zoektochten. En daar ervaar je de serene stilte daadwerkelijk. Het is heel erg jammer, vind ik zelf, dat hier de kijkdozen niet mogen staan. De eitempera is er wel. Ja, goed zo, precies, inderdaad. En dan uit de verantwoording voor de keuze van Sonja als winnaar lees ik één zin. Je ziet dat deze kunstenaar steeds meer teruggaat naar de structuur, de huid en de essentie. Nou, ik denk dat je dat ook hier in deze schilderijen heel goed terugziet. Kortom, ik kan ook de keuze van de jury heel goed volgen hiermee. Dus voor mij een begrijpelijke keuze. Dan ga ik weer van achter naar voren in het alfabet. Irena, Ika. Uit het juryrapport eerst weer. Als geen ander weet zij haar eigen gevoelens neer te zetten in een surrealistische omgeving. Haar werken roepen stuk voor stuk emoties bij je op. Alsof zij zich letterlijk en figuurlijk laat omringen met de omgeving waarnaar zij verlangt. En toen ik die foto's binnenkreeg, had ik zoiets van wauw, het is inderdaad zo. Riep er ook bij mij echt emotie op. Dus ik kan ook dit echt helemaal begrijpen. Mooi deels surrealistisch werk. Marjolein. Knap dat je met sieraden dit hebt kunnen bereiken. Uit het juryrapport voor jou. Je ziet de liefde en het vakmanschap terug in het werk van Marjolein. De vormgeving wordt vaak tot de meest essentiële vorm teruggebracht en is gebaseerd op natuurlijke vormen die te maken hebben met de gebruikte materialen. Nou, dat ik Marjolein's sieraden erg mooi vind, weet ze al heel lang. Maar ik heb nog wat oud goudwerk liggen. Ik kom toch nog wel een keertje langs, denk ik. André, eerst weer een stukje juryrapport. Je voelt dat hij zich volledig overgeeft en steeds weer nieuwe uitdagingen aangaat. En niet alleen bij het schilderen. Ook multimedia technieken, zoals video art, weet hij dynamisch in te zetten om zijn verhaal te vertellen. Hij schuwt het experiment niet. Ik ben zelf ook degene geweest die André gevraagd heeft om voor Stichting Culturale de eerste film voor ons te maken. Dat werd uiteindelijk De Passie Van. Nou, ik denk dat we mogen spreken van een groot succes van die film. En de tweede die hij voor Stichting Culturale gemaakt heeft voor Atelier Route was Kinderen kijken kritisch kunst. En ik denk dat we van beide filmpjes kunnen constateren, maar jij zult dat nog beter weten dan ik, André, dat ze tot op de dag van vandaag nog steeds regelmatig op YouTube bekeken worden. Het zijn echt twee toppers. En dan last but not least, waar is Kitty? Uit het juryrapport eerst weer. Een ogenschijnlijk traditionele batiktechniek weet zij op een geheel eigen wijze naar haar hand te zetten tot opvallende en sprankelende kleurige beelden. Als je goed kijkt, zie je ook vaak een diepere betekenis, zoals religieuze en persoonlijke dingen. Nou, voor een kleurenmens als ik is het werk van jou voor mij echt altijd een feest om naar te kijken. En vanaf de eerste keer dat ik jouw werk zag, wat inmiddels toch al wel jaren geleden is, ja, is het gewoon werk wat me aanspreekt. En ik heb inderdaad nooit beseft dat je met batik dit soort dingen kon doen. Voor mij was batik de oude, zeg maar, Indonesische cultuur en zo. Nee, nou, kijk eens aan. Dus zo gek is dat niet. Dus kortom, voor mij vijf begrijpelijke nominaties en begrijpelijke winnaar. En ik ben dus heel blij dat we van deze mensen hier allemaal 3 maanden lang wat werk bij elkaar kunnen hebben hangen. Ja, rest mij alleen nog om de 5 exposanten heel veel succes met deze expositie te wensen. En de bezoekers, nu maar ook die er nog zullen zijn, wens ik heel veel kijkplezier beneden hier in de gang en boven. En dan wou ik dat graag afsluiten met een proost op de 5 experts. Ja, dat had ik. Wij dat steeds doen. Dus dat is al een 12.